Jawel, het is nog steeds de Retro Week en wij gaan voor eens en voor altijd bepalen wat de beste retro games aller tijden zijn. En dat doe ik met Boris en Koos. En ik heb vernomen dat jullie al hebben bepaald wat überhaupt een retro game is. Dus dat is wel, wat kwam daaruit? Dat retro games games zijn met een bepaalde stijl. Een stijl? Ja, en dan moet je zelfs... Was dus dat de conclusie? Even over gaan ponderen of dat wel of niet... Wat dat precies is, wat dat precies betekent. Dit klinkt als een item wat ik wil zien. Wat is volgens jou het verschil tussen vintage en retro? Maar als dit online gaat, ja. En voor dat andere item, dan zijn we de conclusie van het andere item aan het verklappen. Dus daarom... Ik weet toevallig dat dat niet zo is. Oh, je weet dat dat niet zo is. Jij was een rookgordijn aan het opgooien. Ja, daarom. Ik denk, ik ga niet iets verklappen. Ik ga gewoon. Nee, maar het is op zich wel handig om dat vast te hebben gesteld voordat we gaan bepalen wat de beste... Ja, daarom. Je kan niet zomaar losgaan. Nee, maar vintage is... Nee, dat is helemaal de best game kings. Vintage is toch als je, om daar even op terug te komen, vintage is toch als je iets weer opnieuw... Dat is meer tweedehands. En retro hoeft niet tweedehands te zijn. Kijk, jullie hebben gemist aan tafel. Nee, ik vind vintage helemaal niet tweedehands. Oké. Dat is, als je het over kleren hebt, wel natuurlijk. Ja. Ik bedoel, er is geen vintage kledingwinkel waar niet alles tweedehands is. Is dat zo? Weet je wat ik grappig vind? Is dat niet een soort van halve Batavia stad, alleen dan met nog oudere shit die nooit verkocht is? Een betaalde... Is het dan vintage? Nee, dat is... Nee, als het nooit... Vintage tweedehands. Hmm. Oké. Het is ook een beetje vind iets. Vintage, vind iets. Achter in zijn opzolder. Je bent iets op het spoor. Dus. Ja, daar komt het vandaan. Je hebt bijna iets gevonden. Vintage. Nou, dat was dus de conclusie van het vorige item. Oké. Okay. Gaan we nu over de beste retro games alle tijden. Gaan we nu uit alle games ooit gemaakt in een bepaalde stijl bepalen welke dan we de beste is. We gaan ze allemaal ranken. Ja. Allemaal. We beginnen met Pong. Ja. Is Pong een goed beginpunt? Ja. Is dat een goede retro game? 5 uit 10 sterren. Ja. Vet. En Pong 2? Die is helaas nooit gemaakt. Het is geen retro game. Jawel man. Ik heb Pong 2? Ja, er is echt wel een Pong 2 gemaakt. Heet hij niet Ping dan of zo? Nee. Het voelt ook een beetje als pingpong hier. Ja, zo, ja maar ik zeg, Pong 2 is echt een ding. Ik heb later nog een 3D Pong gespeeld. Pong 3D heb ik nog gespeeld. Pang was dat, ja. Nee. Dus jij speelt voor die AliExpress rip-off. Ping, pang, pong. Tweedehands Pong. Ja. Nee, goed. Maar even alle gekheid op een stokje, hè? Nee, ja, mensen hebben hier gewoon voor betaald, hè? Dit is de Retro Week. Hier hebben mensen jaren op zitten wachten. Nee, ik snap het ook. Ik heb er zelf ook jaren op zitten wachten. Ik ben namelijk retro. Ja. Dat was de conclusie. Ik heb een grijze baard. Ja. Nee, dat was vintage. Ik heb de Wimpy meegemaakt. Waarvan ik in het vorige item zei dat het een oud-Hollandse... Wat heb je zitten verspreiden over de Wimpy. Het is insane. Een oud-Hollandse ding is, dacht ik. Maar het blijkt in meer dan 1000 filialen in meer dan 23 landen actief te zijn. Nederland heeft ook een tijd in duizenden landen actief geweest. Echt niet. Duizenden landen zeker niet. Nee, oké. Nee. Nee, helaas niet. Nederland was wel groot, maar ik denk misschien 10 landen. Ja. 20. Maar dus Wimpy was groter dan... Wimpy was groter, Dan de VOC. Ja, ja zeker weten. Heftig. Ja. Oké, okay. Brand los. Hebben jullie toevallig games meegenomen van jullie denken... als ik nou denk aan de beste retro games, dan denk ik hieraan. Nee, als ik dat van tevoren geweten had, had ik zeker dat meegenomen. Had je dat kunnen weten, hè? Hoe had je dat kunnen weten? Boris zit hier ook al de hele week. Als het niet specifiek allemaal gevraagd wordt, dan drukt de informatie ook niet gelijk door, weet je? Dus ik heb een soort informatiefilter. Ja. Dat begint bij mijn e-mail. 90% van mijn e-mailtjes gaat direct door naar de spamfolder. Dat is meestal de planning ook van GameKings. De planning, en de insteek van items. Alles gaat direct weg. Maar goed, retro games. Ik wou dat ik ze mee had genomen. Ik heb ze ook niet meegenomen. Ik heb een lijstje gemaakt. Je hebt een lijstje gemaakt? Ja, Koos is het hele weekend bezig geweest. Maar luister, om heel eerlijk te zijn. Hè, ik vind het onderwerp zo krankzinnig breed. Ja. Ja. Dat ik niet eens meer zoiets heb van, oké, ga ik serieus over nadenken. Dit is gewoon van, we gaan een joint roken. Maar eigenlijk is het gewoon de favoriete games uit je jeugd dan een beetje, denk ik. Oh ja? Ja. Nou, Defender of the Crown. Op 1. Nou kijk, laat ik zo zeggen. Je hebt games die je goed vond. Ja, ja. Maar je hebt ook nog allerlei andere redenen waarom games indruk op je maken. Ja. Mm-hmm. Bijvoorbeeld, omdat je bijvoorbeeld een console hebt gekocht specifiek voor één game. Ik heb bijvoorbeeld een PlayStation 1 gekocht voor Tekken. Terwijl ik vind, als ik erop terugkijk, Tekken nou helemaal niet zo'n heel bijzondere game. Dat is een hele goede fighter, daar niet van. Maar weet je, ik vind Soul Calibur bijvoorbeeld een betere fighter. Eens. Vind je dat als je het hebt over de beste retro games, dat die vandaag de dag nog speelbaar moeten zijn? Want dat had ik een beetje als criterium. Dat ik denk van de games die je nu nog op kan starten, die bijvoorbeeld je kinderen of zo zouden kunnen spelen. En dat ze, ondanks dat het dus heel erg verouderd is qua graphics. Tijdloos. Ja, dat. Dat gevoel had ik er een beetje bij.
Ja, ik moet je wel zeggen dat je daarmee in één keer de scope heel erg verkleint. Want mijn favoriete retro games zijn niet games die nu nog speelbaar zijn. En zelfs als je... Maar waarom niet? Waar schort het dan aan? Nou, want bedoel, als ik kijk naar mijn lijst, denk ik eigenlijk... Ja, dat is eigenlijk gewoon top tier shit. Eigenlijk nog steeds fucking dope. Ja, maar dat, als je het over Nintendo games hebt, zeker. Onder andere, ja. Ja, maar als je het bijvoorbeeld hebt over first person shooter, bijvoorbeeld zo'n genre, wat ik echt heb zien komen, weet je, met Doom en met Nou, dan noem je eentje in mijn lijstje, noem je nu. Doom. Ja, nou, dat is nog steeds fucking amazing om te onspeelbare spelen. Onspeelbare rommel. Je lult Wanneer uit heb je, je nek. Voor het laatst gespeeld? Ik denk 3 maanden geleden. Je kan niet eens om naar boven en beneden kijken. Ja, het is zeker onspeelbaar. Wel. Onspeelbaar, nee. Er zijn namelijk nieuwe versies van Doom. Ja, maar kom op, en dat ik speel retro. De PlayStation dat versie. Dat is retro, nee. Ja, maar ja, je hoeft hem ook niet de nieuwe versie te spelen. Ik kan ook de oude versie spelen. Is nog steeds van zijn brutus fuck. Onspeelbare crap. Waarom is het onspeelbaar? Omdat het gewoon... Je bent meegegaan als shooter fan, weet je? Het is dus beter geworden. Jij bent Battlefield gaan spelen en Warzone en Call of Duty en weet ik wat. Maar dan kan je niet meer die shit spelen. Je dat houdt het niet langer. Je kan toch ook nog een ouderwets potje ganzenbord spelen, ondanks dat je... Maar die graphics zijn nog oké. Ja, dat is wel waar. Dat is waar. En die gameplay-principes zijn overeind gebleven. Doom dus ook. Want Doom is heel simpel in opzet. En dat is juist waar heel veel oude games een beetje struikelen op hun bek gaan. Is dat ze voor die tijd heel complex waren. Daar nog geen goede methodes voor hadden bedacht. En daarmee op hun bek gaan. Deze game is qua insteek zo simpel. Heb je Doom uitgespeeld? Heb je Doom 2 uitgespeeld bijvoorbeeld? Heel lang geleden, denk ik. Ja. Maar dat bedoel ik, wat is je bijgebleven van het einde van Doom 2? De hel, volgens mij. Ja, dat is meestal dat is de hel. Heel lang geleden. Ja? Ja. Kan je bijvoorbeeld nog herinneren dat je het geluid had? Je begint ook wel eens op een Marsbasis en je eindigt in de hel, zeg maar. Maar kan jij nog herinneren dat het einde van Doom 2, dat je daar huilende kinderen als ambient sound hebt? Nee. Maar dat bedoel ik, want dat soort dingen waren toen mind-blowing. En nu heb je zoiets van, jezus, kan iemand dat kind laten ophouden met huilen? Weet je? Het is echt bloedirritant. En dat is het verschil, want die shit dus, laat zich niet meenemen naar nu. Wil je dan meer richting, want ik denk dat het toch wel handig is voor het item om het een beetje, niet alle games te betrekken. Ja, wil je dan meer op historische waarde gaan gooien? Nou ja, dat is, je kan niet anders. Weet je, noem mij... Je gaat niet fucking Boris, die niet heeft voorbereid, dit item laten bepalen. Nee, het is wel zo dat wij hebben heel het weekend... Man, ik heb dit item 50 jaar lang voorbereid, man. Ik bedoel, dit is gewoon... Ik ben bijna 50. Dit is gewoon... Dit is mijn hele jeugd. Ja, dat we zijn met één game. Je bent er ook helemaal emotioneel van. Ja, nee. Ik had een flesje water. Of wat ik jou daar zie drinken mee moeten nemen. Maar... Nee, even serieus, jongens. Een goede game is nog steeds speelbaar. Ja. Ja. Dus ik zou bijvoorbeeld met je mee kunnen gaan dat Command & Conquer 2 of Red Alert dat nog oké is. Ja, dat is nog speelbaar. Is leuk. Dat merk je al gelijk wel, die eerste Command & Conquer niet meer. Nee. Die was laatst remastered uitgebracht. Dan denk ik, was kut. Oef, ja. Fucking rough as fuck, weet je wel. Ja. Maar Super Street Fighter 2. Super. Hebben wij laatst nog zitten spelen. Hou je bek. Ja, hij heeft gewonnen, maar oké, whatever. Spoilers. Leuk. Fuck. Nee, dit item komt eerder dan de Premium Vision? Ja. Misschien heb ik gewonnen. Ja, wie weet. Het kan nog alle kanten op gaan. Ongelooflijk. Het kan nog alle kanten op gaan. Het was ook niet beslissend, maar Super Street Fighter 2. Super oude game. Ja. Ik denk 1992 dat die uitkwam. Leuke game. Ja. Nog steeds vandaag de dag. Maar weet je waarom? 2D Fighters. Fucking awesome. Omdat het eigenlijk oorspronkelijk een arcade game is. Ja. En dat is vreemd genoeg. Ik weet niet of het daarom nog steeds goed is. Ja, ik denk het wel. Ik denk dat die arcade games, die hebben een ander doel gehad. Dus een arcade game... Het is gewoon geld uit je zak kloppen. Precies. Ja. Een soort van, het was makkelijk. Dat is tegenwoordig dan niet meer werd bij EA. In één keer heel moeilijk. Nee, maar het was het kwam daardoor. Ja. En daardoor hadden ze een soort, en ook hardware technisch, konden die arcade boards konden gewoon meer aan. Het was vaak al 32 bit. Terwijl wij thuis allemaal nog met een Atari 2600 aan het kut klooien waren. Maar nou, dat is een beetje overdreven. Maar goed, arcade games zijn met hun tijd. Maar dat zie je bij Blast Galaxy, zag je dat ook. Weet je? Dat die games allemaal nog prima gespeeld worden. En ik heb er ook een paar op staan. Ik heb onder andere Outrun. Vind ik nog steeds een fucking vette game. Ja, ik ook. Ik denk dat je het bijna niet eens retro kan noemen. Want het... dat is het natuurlijk wel. Omdat die game was een tijd zo ver vooruit. Ja. Dat is dan toch juist een goede retro game. Ja, je hebt gelijk. Maar dat vond ik dus juist ook vet aan Outrun 2. Die ze volgens mij later brachten op de Xbox of iets dergelijks. Deden ze eigenlijk niets veranderen qua gameplay. Het was gewoon graphics en muziek. En het was awesome. Een witte Ferrari. Wat ik miskleun vond.
Ja, je Ferraris zijn niet wit, man. Daar, geloof ik. Ja, maar dat alleen. Je hebt maar één Ferrari. Niemand heeft meerdere Ferraris. Oh nee? Dan moet je maar YouTube House Tour invullen. Ja, oké. Maar daar krijg je allemaal van die die mensen wonen daar helemaal niet. Niet? Nee. Nee, goed, dus oké. Je ziet al mijn dromen van MTV Cribs. Jij zult nooit meer dan één Ferrari hebben. Nooit. Ik heb niet eens een rijbewijs. Kun je nagaan. Nou, dan zul je waarschijnlijk ook nooit meer dan één rijbewijs. Een oude afgetrapte Honda hebben. Maar nog een game die ik op mijn lijstje heb staan. Dat is geen arcade game, maar wel een game die, die heeft bewezen dat hij vandaag de dag nog steeds goed speelbaar is. Tony Hawk Pro Skater. Ja. En dan heb ik het over de allereerste Tony Hawk Pro Skater en de tweede. Tweede is wel beter. Was beter, zeker. Maar de eerste was wel legendarisch. Dat is, en dat PlayStation 1. Dat wil ik ook nog wel aan het lijstje dan SS Tricky of SS 3 toevoegen. Daar komen ze op. Nee, maar dat is een beetje, dat zijn games die, die heel erg niet bewezen arcade aanvoelen. Ja, ja, zeker, maar die heeft het niet bewezen. Maar de Tony Hawk's Pro Skater, er zijn daarna nog 80 delen van uitgekomen. Allemaal even kut. Ze remasteren 1 en 2. En het is nog steeds fucking vet. En het is exact dezelfde game. Alleen betere graphics. Skate or Die, hebben jullie al die andere dingen? Nee. Ik heb dit weekend wel echt een verschrikkelijke skate game zitten spelen. Session Skate Sim. Een skate simulator. Nee, het is verschrikkelijk. Het is echt... Dan pijnig je jezelf zonder de echte pijn. Nee, jij hebt pijnig mij door die fucking game te laten spelen. Mm. Ja. Okay. Hey, en qua voetbalgames, hè? Ja. Met kop en schouders boven alles. Nee, je gaat niet Virtua Striker zeggen, want... Dat, wat een goede voetbalgame is, maar dat bedoel ik niet. Nee, okay, ik heb het over Sensible Soccer. En Sensible World of Soccer. Ongeëvenaard. Echt voor mijn tijd. Ja? Ja. Nee. Ja, het is echt serieus. Kijk, ik snap dat voor de 16-bit tijdperk, want dat is waar die game uitkwam, dat amazing was. Ongeëvenaard. Ongeëvenaard zelfs. Als in Pro Evolution Soccer 3 of zo vind je een mindere game. Nee, het was een betere game. Maar qua concept was Sensible Soccer en Sensible World of Soccer zijn tijd ver vooruit. Omdat die graphics in die tijd niet zoveel voorstelden. Het was een top-down voetbalgame. Ja. Mm-hmm. En hoe het werkte... Ik bedoel, tot op de dag van vandaag... Dit is een voorbeeld van een game die je niet wil spelen vandaag de dag. Nee, ik wel. Ik vind het nog steeds leuk. Nee, maar uit nostalgie? Nee, ik vind het is echt een leuke game. Ook als je tegen iemand speelt die het nog nooit heeft gespeeld. Ja. Die denkt dan ook wat een leuke game. Ja, want je gaat in het begin ga je denken, oh jezus, hoe werkt dit? En dan heb je door en dan word je er goed in. En het is echt heel tof. En je wordt er vrij snel goed in. Hele goede game. Ja. Maar goed, ISS Pro 98 is mijn favoriete voetbalgame. Nou, kijk, daar kan ik over meepraten. Dat vind ik echt een gruwelijke game. Dat vind ik een opzet, samen met de FIFA's natuurlijk, naar de echte moderne voetbalgames. En dat werkt vandaag de dag nog steeds heel goed. Ja. Precies. Nou, Joey, dan is dat hem. Nu moet jij het zeggen, Joey. Ja, ik voel het ook een beetje aan die stilte die iets lang. Je hebt een hele lijst daar. Ik heb wel een hele lijst. Ik had dus de Tony Hawk Pro Skater 2. SSX wil ik daar wel echt aan toevoegen. Absoluut. Vind ik een hele vet game die ik nog wel gewoon kan spelen. Ik vind het geen eens retro, man. Het klinkt heel stom, maar het is gewoon... En dan ben je gewoon ouder dan ik. Dat bedoel ik, ja. Maar voor mij is dat dus ook gewoon niet retro. SSX is gewoon... Kwam vorige week uit. Maar er zou volgende week een nieuw deel uit. Dat wel. Ik bedoel, die serie is nog niet eens afgelopen. Er komt vast nog wel een nieuw deel. Maar dat is toch juist? Er is al jaren niks meer van uitgekomen. Om een of andere reden. Ik weet niet waarom. Ik snap ook niet waarom ze EA Sports Big aan de kant hebben gezet. Want dat was een hele fucking vette publisher. Bestaat niet meer. Al maar die fucking games snowboard niet games meer. Zijn gewoon afgelopen. Net als Amped, wat ook een hele goede. Ja, maar die Ubisoft was had er nog eentje gedaan. Dat zou je ook over skate games kunnen zeggen. En Tony Hawk, die remake, heeft het best wel goed gedaan. Dat bedoel ik. Dus met andere woorden kun je het niet zeggen over skate games. Maar kijk naar. God, hoe heet die shit van Ubisoft? Die hadden een snowboard game. Niet Amped? Nee, dat is van Microsoft. Nee. Was dat niet die Sean. Nee. White dingen? Nee. Hoe heette nou Zal die? Zal ik het even googlen dan? Het was een soort free roaming over een berg. Oh, we hebben het op de E3 gezien. Skateboarding, snowboarding. Nee, het was alleen maar snowboarding. Het één woord. Nee, het was meer free runners of zo. Nee. Free riders. Nee. Snow. Steep. Steep. Dat was het. Steep. Die game is geflopt als een malle. En ik denk dat daarmee was het einde van snowboard games. Dat is gewoon een beetje klaar. Nee, man. Als ze vandaag de SSX Trilogy uitbrengen in HD, iedereen gaat fucking spelen. Ik ben met je eens. Ja, ik denk dat er... daarom voelt het ook niet als retro. Het voelt niet als klaar. Het is gewoon even een dipje. Dus het moet klaar voelen. Ja, dat is klaar. Al 20 jaar een dipje. Maar luister, er gaat niet een nieuwe Space Invaders komen. Er gaat niet een nieuwe Pac-Man komen. Er gaat niet een nieuwe... Er komen elk jaar nog nieuwe Pac-Mans uit. Nee, niet. Het is allemaal hetzelfde. Je kunt niet meer innoveren op dat idee. Het is uitontwikkeld. Het is klaar. Het is retro. Het is gestorven met het tijdperk. Maar je hebt net een voetbalgame genoemd.
plat, boven. Van... boven. Je kan de camera bij FIFA ook gewoon van boven instellen, hoor. Nee, maar niet op die manier. Dat is niet zo leuk. Het is niet zo leuk, maar het gebeurt wel. Nee, maar het is een gadget geworden, een gimmick geworden nu, weet je. Je kan de camera van boven stellen. Is het net pro of is het net sensible soccer? Nee, zo werkt het niet. Nou, dan weet je dat nu. Even kijken in dit lijstje. Want er zijn zoveel mooie games om hier te spelen. GoldenEye. Ik denk dat GoldenEye ook wel echt een... Maar dat vind ik ook een goed voorbeeld. Dat is een hele belangrijke game geweest. Hè? Vooral 4-player. Maar dat bedoel ik inderdaad. Dat was een mijlpaal voor console game. Maar die telt niet, want er komen nu nog steeds shooters uit. Nee, maar ik bedoel, het shooter genre heeft de basis gelegd voor split screen. Wat? Nou, het shooter genre is zoveel verder geëvolueerd dat dat niet meer werkt. Weet je, nee, zeker. Platform games zijn niet heel veel verder geëvolueerd naar Mario games. Nee, maar dit is ook wel een game waarbij dat tegenovergestelde van de voorbeelden is die we net hadden. Deze kan je vandaag de dag niet meer spelen. Nee. En ik snap ook niet waarom Nintendo en Xbox deze game aan het remasteren zijn. Die zijn hem aan het remasteren. Niet nou, we hebben het daar in Brief Maandag over gehad. En het schijnt dat je het ook kan spelen illegaal. En dat vertelde Jasper dat het fantastisch is. Nee, dat geloof ik niet. Nou ja, ik heb het niet gezegd. Ik heb het ook maar van horen. Dan hebben ze moeten ze het heel mooi hebben gemaakt. En de gameplay. Het was gewoon letterlijk die game in een hogere resolutie. En ja, heel eerlijk, ik ken die game. Het is gewoon geen goede game. Ze hebben die game toch ook al nog een keer uitgebracht op de PlayStation 3 of zo. Met Daniel Craig. Hij is eerder al uitgebracht. Maar volgens mij Xbox Arcade of zo. Maar dat maakt ook even niet meer uit. Maar het ding is meer van GoldenEye. Dat is niet meer een game die je vandaag de dag kan spelen. In tegenstelling tot Doom, want dat vind ik wel. Maar is zo belangrijk geweest, dat hoort gewoon in het lijstje te staan. Ja. Dat heeft echt couch, splitscreen, weet je, deathmatches, heeft dat op de kaart gezet. En uiteindelijk is daar Halo uitgekomen en heel veel andere shooters natuurlijk. Want Halo wordt heel wel vaak genoemd dat die shooters op console groot heeft gemaakt. Maar dit was absoluut wel de voorganger. Dat kwam door de controller, toch? Ja, ook natuurlijk, maar... Hebben jullie emulatie hardware thuis of een soort van retro games? Doen jullie dat? Dat je dan ROMs gaat downloaden en dan gaat spelen, dat soort shit? Eigenlijk niet. Nee? Ja, ik probeer nu werken te krijgen op mijn Steam Deck. Dat wil nog niet helemaal lukken. Je lukt niet eens om een SD-kaartje te formateren 10 minuten geleden. Maar nee, dat was echt verschrikkelijk. Maar nee, ik speel het liefst altijd op originele consoles en zo. Ik heb van die AV naar HDMI adaptertjes allemaal zitten. De reden dat ik dat vraag is omdat ik doe dat wel namelijk. En dan ben ik heel erg benieuwd wat je dan daadwerkelijk gaat spelen. De games die vandaag de dag nog steeds goed zijn. Ja, maar het grappige is, die zijn voor mij, het klinkt heel weird, maar het is 90% Nintendo. Ja, voor mij ook. En er zijn dan eventueel nog dingen. Kijk, er zijn dingen soort van. Ik was een Angry Video Game Nerd, bijvoorbeeld laatst over Friday the 13th. Ja. Ik weet zeker dat jullie die game nooit gecheckt hebben. Het was een Commodore 64 game. Ontzettend slecht. En, maar ook zo stomzinnig dat het grappig is. Weet je, en dan ga ik het weer even een keer spelen. Is leuk altijd op die shit. Maar het is niet een game waarvan je echt plezier hebt om de gameplay. Nintendo games zijn allemaal tijdloos. Ja, ik speel vooral in het 3D tijdperk, want daar zie je dat toch wel echt een heel groot verschil. Bijna alle 3D games op de PlayStation 2 en Xbox vandaag de dag zijn gewoon kut. Weet je wel, die zijn zo enorm achterhaald. En dan ook als we het er gewoon over 3D third person action games hebben. PlayStation 2 en Xbox games. Vergeleken met bijvoorbeeld de GameCube games, de 3D games van Nintendo, die zijn vandaag de dag nog steeds net zo fucking goed. Sega ook trouwens. Jack and Dexter. Ja, er zijn uitzonderingen. Ja. Maar de meeste fucking shit die op PlayStation 2 en Xbox uit is gekomen, niet. Nee, maar daar heb je bijvoorbeeld over Metal Gear. Is bijvoorbeeld een hele goede game, nog steeds. Maar als je kijkt hoe dat eruit ziet en hoe dat nu... Ik vind dat het er nog steeds prima uitziet, maar het bestuurt voor geen meter meer. Dat is echt hopeloos achterhaald. Ja, die shit is allemaal hopeloos achterhaald. Ik speel bijvoorbeeld dus nog heel veel retro op mijn retro handheld. Heel veel Advance Wars. En die serie is namelijk... Dit is de meest miskende serie ooit, weet je? Dat is echt, ik bedoel, die serie is redelijk succesvol geweest. Bullshit, man! Iedereen draagt die serie op handen. Ja, maar toch zijn er weinig mensen die het echt gespeeld hebben. En voor mij, ik heb het religieus gespeeld, weet je? Ik heb serieus alles geunlocked en nog een keertje geunlocked en al die missies. En het stom is ook dat die
Ik vind de Game Boy SP is mijn favoriete Game Boy. Weet je, die kan je openklappen. Ja. De dikke had ook eindelijk een verlichting in het scherm. Ja, maar niet. Het scherm is best wel. Game Boy was veel. Ja, dat is heel kut. Maar zet je er gewoon aan spelen in het donker. Nee, maar dat kon ik ook. Ik had zo'n scherm voor zo'n vergrootglas met licht op mijn Game Boy. Dat was maar er is een Advance Wars uitgekomen voor Nintendo DS. En dan zie je van dat is een veel beter scherm. Veel meer high res. Die game doet een aantal dingen goed die de oorspronkelijke Advance Wars niet deden. Maar ik heb precies van er komt binnenkort nog een nieuwe Advance Wars uit voor de Switch. Ik weet zeker dat die shit kut wordt. Alles wat ik ervan heb gezien, soort van. Want waarom? Wat doen ze dan minder? Graphics. Ze hebben gewoon een of andere. Ze hebben gewoon een grafische stijl gekozen. Dat ziet eruit alsof het een mobile is. 3D? Nee, niet echt. Je hebt van die cutscenes, die zijn dan 3D. Of weet ik veel. Maar het is niet echt 3D. En het is gewoon niet echt mooi, weet je. En dat is een ander ding. Dat je dus die stijl van vroeger. Je moet daar. Je kunt niet zeggen van oké, we gaan een oude game nemen en we maken hem in een nieuwe stijl. Je moet de oude stijl op een of andere manier weten te vertalen naar iets moderns. Mm-hmm. Dat is bijvoorbeeld waar Monkey Island gefaald is. Net, weet je, Return to Monkey Island is net uit, vorige week gereviewd. Shit is ontzettend kut. Met name omdat die grafische stijl gewoon niet tof is. Het past niet bij wat die serie maar die is. Die game doet het op overal hartstikke goed, toch? Jij vindt het alleen kut. Jij vindt het alleen goed. Het faalt. Die game is niet gefaald. Die game doet het hartstikke goed. Helemaal niet. Jij vindt het gewoon. Boris zit hier om zijn favoriete games te bespreken. Luister, die shit is gefaald. Het is kut. Het is nep. Ga kijken op Metacritic wat het krijgt. User reviews van 1 en 2 en weet ik veel. Het is gewoon. Jij zit de hele dag thuis. Oké, maar misschien vind jij het heel leuk. Weet je, ik bedoel, ik weet het niet. Maar. Ik vind het niet. Maar anyways, ik vind wel het heel belangrijk dat je moet op een of andere manier een retro game kunnen afbaken binnen zijn genre en zeggen van dit is wat het was. Weet je? En als het dan nog evolueert naar iets moderns toe, dan betekent dat het niet afgesloten is. Dan was het ook niet uitontwikkeld toen in de tijd. 7.4 user ratings. Return to Monkey Island. Ja, oké. Is dat goed? Vind je dat heel goed? Als er alleen maar 1 en 2 worden gegeven, worden wel een hele hoop 10 ook. Dan ga maar kijken. Het zijn voornamelijk 1 en 2. De critic score ligt echt vele malen hoger dan de user score. Ja, dat is wel een het is gewoon een scheidgame, man. Maar en waarom? Maar je had het over graphics. Nee, maar vind je dan, bijvoorbeeld, we hadden het straks ook over Donkey Kong Country of zo. Vind ik eigenlijk die games die daarna, Donkey Kong Returns en Tropical Freeze, die stijl vind ik minder cool dan de originele Donkey Kong Country stijl. Ik vind die stijl een van de vetste dingen die er waarschijnlijk is. Waarschijnlijk omdat je het heel lang gespeeld hebt. Ja, misschien wel. Dus dan ben je gewoon van die stijl ben je gaan houden. Ja, maar het heeft ook veel meer een eigen stijl dan dat die games daarna hebben. Denk ja, ik. Dat is wat ik bedoel met mobile graphics. Dat ik tegenwoordig zien alle mobile games er een beetje hetzelfde uit. En je ziet dan altijd van die reclames voorbij komen op YouTube of weet ik veel waar, op Instagram. Dit ook, wat hij zegt, die Donkey Kong Tropical Freeze ziet eruit als elke andere fucking 2D Nintendo platformer. Die hebben nu gewoon een bepaalde grafische engine. Ja. En dat is over al die games is dat hetzelfde. En dat was bij Donkey Kong Country op de Super Nintendo en Super Mario World niet. Totaal verschillende games qua look. Nee, dus wat was je punt over... Jij was een punt aan het maken over graphics. En dat het op... Maar wat ik meer probeer te zeggen, iets moet overduidelijk uitontwikkeld zijn. En als dat niet zo is, dan is het game is er nog niet retro. Dan is het gewoon een oude Super scene. Mario World voor de Super Nintendo. Om hem gelijk maar dan in te gooien. Ja. Ik denk echt oprecht, niet helemaal uitontwikkeld. Want natuurlijk zijn er wel wat dingetjes hier en daar toegevoegd. Maar dat is wel de 2D-platformen uitontwikkeld. Perfect. Ja, toch? Perfect. Dat gaat niet beter worden. Nee. Misschien ik bedoel, je kan er wat dingen aan toevoegen. Maar het gaat niet meer beter worden. Nee. Ik bedoel, en die kan je vandaag de dag nog steeds spelen. Eerste waarom die kom een fucking Steam Deck. Maar daarom vind ik vind dat soort games, dan op een gegeven moment dan zijn ze dan tenen ze of verstillen ze een beetje in de tijd. Dan worden het bijna definities voor een genre. Ja. Weet je, net als dat we... De benchmark. Ja, precies. Het zijn benchmark games. En dat is wat een goede retro game moet hebben. Net als dat we... Weet je, het is heel moeilijk om als je het over 3D shooters hebt om retro... Ik wil, dat genre is nog niet uitontwikkeld. Daar zijn we zelfs nu nog niet eens mee klaar. Strategie games, daarvan kun je wel zeggen, misschien zijn ik bedoel, 3D platforms zijn toch ook wel een doorontwikkeling van de 2D van de Mario's, dus dat is toch ook niet echt. Ja, maar 2D platformer is een genre. En als je zegt 3D platformer, natuurlijk, misschien is dat niet uitontwikkeld. Kan heel goed. Een 3D roleplaying game. The Legend of Zelda, Ocarina of Time. Ik denk dat dat ook al voor die tijd redelijk hard uitontwikkeld was. Want als je kijkt ook naar alle Zelda's die daarna zijn gekomen, zijn eigenlijk gewoon Ocarina of Time alleen mooier,
ietsjes groter. Maar dat genre blijft pas wel doorgaan. Maar kijk naar bijvoorbeeld Octopath Traveler 2, zag is dat ik net te kijken. Oh, maar dat wou ik niet eens zeggen. Ik wou zeggen, van de, ik vind de eerstvolgende stap, vooral in die serie, is gedaan bij Breath of the Wild. Mm-hmm. En daar is het echt een compleet nieuwe, andere game geworden met een nieuwe ervaring die echt, zeg maar, dat hele, de oudere Zelda games voelen ineens super klein vergeleken met Breath of the Wild natuurlijk. Ja. En ik vind de vrijheid die de game je geeft, dat is echt iets nieuws. Ik vind, het klinkt heel stom, maar ik heb daarbij, als je het over de graphics hebt van dat soort games, ik vind dat daar hangt een soort gezelligheid in. Dat is het enige hoe ik het kan omschrijven. Dat die, weet je, net als zoals die, ik heb dat bij die, er is een remake geweest van The Wind Waker. Ik denk op de Wii U. Ja, Wii U was dat. HD. Waarom de fuck is die nog steeds niet op Nintendo Switch, by the way? Maar dat vond ik echt een hele toffe game. En dat, ik vond de kleinheid ervan eigenlijk juist heel tof. Omdat het daarmee afgebakend is en tof. Laatste ook, wat hadden we nou? Er was ook een andere remake op de Switch. Die is wel gekomen. Help me eventjes. Ook een Zelda game. Zelda remake? Ja, niet Ocarina of Time. Nee. Link to the Past? Link to the Past, inderdaad. Link's Awakening. Link's Awakening. Oké, inderdaad. Ja, die is uitgekomen. Daarbij had ik ook zoiets van, ja, dat had ook datzelfde gezellige. En dat vond ik dan op een, was wel in een nieuw sausje gegoten. Ja, top-down was het weer. Maar wel top-down, maar wel gezellig. Maar dat diezelfde gezelligheid. En dat vind ik een goed voorbeeld van dat zijn gezellig om samen met Link op avontuur te gaan. Het zijn van die gezellige bordjes waar je doorheen. Gezellige graphics. Het is gewoon gezellige graphics. Ik vind Nintendo graphics altijd vaak gezellige graphics. Nou, ik heb dus ik vind de graphics van de laatste, de Mario's en zo, lijkt allemaal op elkaar. En dat vind ik eigenlijk best wel jammer. Ja, ik ook. Niet meer een eigen smoel. Nee, die Yoshi games hebben dat natuurlijk wel. En dan is het ineens weer wol en zo. Maar we hebben de laatste Mario games, we hebben het over Super Mario Bros. U en Odyssey. Meer de 2D platformers. Oh, de nieuwe Super Mario Bros. Zoals Super Mario Bros. Die zijn al een tijd gewoon dat rare. Ik vind dat niet een hele uitgesproken vette stijl. Odyssey absoluut wel. En wat ik heel leuk vind wat zij doen, is dat ze de hele tijd spelen met dat 2D Mario tijdperk. Weet je? Dus dat je dan opeens een stukje level hebt waarin je weer dat zijn Odyssey ook even in de muur kan springen. Dat zijn Odyssey. Nee, dat is heel vet. Maar ik vind in de 2D, daar heb ik het Donkey Kong heel erg op elkaar. Donkey Kong, Kirby, Mario, het lijkt allemaal heel erg op elkaar. En dat ik vind dat stijltje gewoon niet zo vet. Ja, totdat ze allemaal in dezelfde engine. Gezellige games. Over 2D-platforms gesproken, ik wil toch wel even graag Sonic the Hedgehog nog hebben. Nee, dat mag niet. Nee. Sonic the Hedgehog 2. Omdat je akkoord, met z'n tweeën kon spelen. Gezellig. Dat kon gezellig met z'n tweeën. Nee, maar daarom. Het is niet mijn serie geweest. Ik vind het niet definiërend geweest. Ik vind het niet bijzonder geweest. Ach man, die heeft in zijn eentje heeft hij een hele fucking console op de markt gezet. Ja, doe even normaal. Een geflopte console. Ja. Helemaal niet. Ja, dude, de Mega Drive was een super succes. Ja, dat was flop. De enige, ik zou je zeggen, de enige reden waarom de Mega Drive cool was, is omdat ze niet. Because Sega does what Nintendo don't, Boris. Ja, waarom? Het ging om bloed. Het ging om bloed. Onder andere. Ja. Bijvoorbeeld Mortal Kombat 2, die had dan, was op de SNES, was die helemaal gecensureerd. Had geen bloed en niks meer. Geen fatalities en weet ik wat. Maar dat zat allemaal wel in de Mega Drive. Als je iemand op zijn bek sloeg, er kwam er stof uit in plaats van. Daarom, dus je had de kinderconsole en als je iets ouder was, dan had je dan de Mega Drive. Dan was dat toffer. Nou goed. Ja, Sonic was ook veel fucking cooler, man. Want heel eerlijk, Super Mario World was perfect. En ik was er ook verliefd op het moment dat ik hem kreeg op mijn achtste verjaardag. Maar ik vond Sonic altijd veel cooler. Echt altijd veel cooler. En oprecht, Sonic the Hedgehog 2, dat je met z'n tweeën die fucking shit kan. Ten eerste, je kan versus natuurlijk, dat was splitscreen. Maar, en dat waren korte stages. Maar dat je gewoon de volledige campaign met z'n tweeën kon doen. En dat Tails kon helpen en shit. Ja. Amazing, Boris. Ja, je bent niet onder de indruk, maar het is vetter dan die shit die jij de hele tijd hier doet. Je klinkt ook echt als een 8-jarig kind die soort van zijn klopping gespaard heeft voor een van de kutconsole die niet de moeite waard was. 100% wel. Hadden jullie dat op een schoolplein? Vind je nog meer kut? Ik vind heel veel nog kut, maar... Zal ik nog iets noemen wat je kut kan vinden? Ja. Crash Bandicoot wil ik 2, als het ook even kan. Cortex Strike. Waarom 2? Omdat 2 het beste is. Helemaal niet. Helemaal 1 was het beste en daarna was het al klaar. Zo ik goed vond was 3 leuker. 3 was leuker, 2 was beter, 1 was moeilijker. Je dat bepaal jij gek. Niet, hè? Ik bedoel... dat heb ik wel, dat is mijn... Luister, dat grapje wat Crash Bandicoot deed was precies 1 keer leuk. Dat nou, personage het... was een alles behalve me eens. Ik vind Crash Bandicoot is een van de enige vertalingen die ik vind, die nog spelen als een 2D, wat het vaak ook is, maar ook naar 3D vertaald. Want 3D vertaald. Dwaalt dus inderdaad wat het was. Ik vond het juist geen goede interpretatie, want ik vond het inderdaad een soort van 2,5D. Mario 64, dat is de eerste game die echt ja, maar dat is dus compleet iets anders in mijn ogen. Nee. En Crash Bandicoot is
2D, maar het voelt 3D. Het is 3D. Yeah, yeah. Nee, man. 2D was, in een 3D wereld. Het was niet 3D. Het was vet. En het, is ook nog steeds goed. Nee, en weet je waarom het deel was ook weer vet? Was? Omdat ze het geforceerd hadden. Dus weet je, ik bedoel, wat je bij Crash Bandicoot had. Game die miljoenen verkocht. Wat was het geforceerd? En nog steeds ook. Slecht was. Je loopt dus rechtdoor. Ja, ik ken het concept. 3D wereld. Soms loop je ook terug. Gewoon een kut idee. Soms loop je terug. Dat is juist een vet idee. Nee, dat is juist wat het goed maakt. Soms links laten lopen, rechts laten lopen, naar je toe laten lopen. Nee, wij lopen van ons af, weet je. Oké, okay, weet je, nou gaat bouwen, dan zie je de vijf minuten dat het niet werkt. Je loopt altijd van je af. Luister, je ziet geen... Hoeveel games loop je naar je toe? Hij loopt inderdaad ook naar je toe. Komt er een ijsbeer achter je af? Nee, je ziet geen diepte. Hoe vaak heb je niet geprobeerd om over dat ravijn te springen? Je was gewoon slecht erin. Zeg dat dan gewoon, man. Het klopt gewoon. Je kon het gewoon niet. Het was gewoon PTSS, ja, wat hier gaande is. Helemaal je niet. Kan helemaal niet op Crash Bandicoot halen. Oh, als jullie het hebben over... En in 1 was dat nog het moeilijkst ook. In 2 kan het al, heb je veel meer. Dat klopt. Maar daarom was het ook scheid. En dat, net was dat nog de enige goeie. Het was de beste van de allemaal slechte. Dat maakt niet gelijk. De hele serie is kut. De hele serie is kut. Ook als personage. Wat is dat nou? Weet je, Sony wilde zo ontzettend graag ook een soort van Nintendo character. Dit is ook van de makers van The Last of Us 2. Ah, ja, daarom. Crash Bandicoot was best wel woke altijd. De Bigot Sandwich. Dat je de Bigot Apples had. Kort, die uit kort die oranje kapsel. Tonnetjes kwamen. Ja, dat is echt, nee, dat is echt kut. Dat is echt jouw generatie. Ik snap het al. Sensible soccer. Laten we een woke kut platform maken dat je weg moet rennen. Dat snappen die millennials al. Dat ze slachtoffer zijn van iets. Ze moeten ze wegrennen. Maar goed. Van je verantwoordelijkheid. Ja. Ja, neem nog maar even van je hypotheek die je nooit kan betalen. Goed. Wat ja, nog meer? Vinger op de pijn en plek. Ja. Pokémon Red and Blue. Ja, leuk. Ja. Nou, dan wil ik daarmee afsluiten dat het de beste retro game aller tijden is. Nee, zeker niet. Zeker niet de beste retro game. Oh, we moeten ook de beste retro game is Sensible Soccer. Ik kan helemaal niet de beste retro game. Wat is het beste boek ooit geschreven? De beste retro game hebben we al besproken. De Bijbel is het beste boek. Nee, zeker de beste retro game hebben we al besproken. En daar waren we met z'n allen over eens. Super Mario World, Perfection. Nee, dat was de beste retro 2D platformer. Ja. Ja, nee, oké, dus één genre. Maar dan vind ik namelijk Advance Wars beter. Maar dat niemand is er ook een reden dat het nooit goed heeft gedaan. Het is traag. Ja, maar oké, ga je andermans mening erbij. Ik ken allemaal mensen die vinden jou stom, Joey. Ja, dat ken ik dat soort argumenten. Laat dat weten in de comments. Nee, maar jij zegt dat het gewoon kut is, omdat je weg moet ik rennen. Ik ken mensen die vinden je game heel goed. Je moet veel beter dat jij het vindt. Je moet elke game ik heb dit argument nu 2 keer horen maken. Mag ik nog 1 keer? Ik veto het. Jij was diegene die bij de mond. Ja, sorry, ik moet inderdaad zeggen dat Advanced kut is omdat er tanks in zitten. Ja, maar dat tanks zijn kut. Tanks zijn een grote tanks zijn echt succes. Kut. Maar ik heb het gevoel niet, dat ik met Emil hier aan tafel zit. Dit was zijn ding altijd. Van, nee, ik wil geen tank in mijn game. Terwijl had alleen maar geweld, een tank in zijn game hoeven te doen en dan was het succesvol geweest. Shoot met een tank had het wel gewerkt. Ja, tank. Shoot had het dan wel, heeft het niet gewerkt? Hij had geen tank. Nee. Ja, maar hoe gaan we hier tot een conclusie komen dan? Ik was al voor de beste game aller tijden. Nou, ik zou jullie namelijk de beste retro game aller tijden. Zal ik jullie als jullie heel even je mond houden, dan kan ik het zeggen. Okay, het is ook gelijk de beste game ooit gemaakt. Weet nu al dat het niet waar is? Het zal nooit geëvenaard worden, conceptueel gezien. Het is de beste game ooit gemaakt. Oh god, nooit ik weet al wel. Je weet wat het is. Jezus Christus, echt niet. Ja, en je had zoiets van, hoe had ik er zelf niet opgekomen? Dat is zo genoeg. De beste game ooit gemaakt. Hou je vast, tromgeroffel, daar komt hij. Het is Tetris. Oh, ik had verwacht dat je iets anders ging zeggen. Ja, je dacht dat ik Just Cause 4 zou gaan zeggen. Nee, die andere kut Xbox game, hoe heet die ook alweer? Die echt helemaal geflopt is, dat derde deel. Oh, Crackdown. Ja, Crackdown. Crackdown niet Tetris, nee, Crackdown. Nee, Tetris, sorry jongens. Tetris is conceptueel gezien de beste videogame ooit gemaakt. En het is niet mijn idee. Ik heb dat helaas niet zelf bedacht. Het is niet jouw mening. Het is niet mijn mening. Ik ken allemaal mensen die dat vinden. Ja, nee. je zet een ijzersterk in, hoor. Ja, daarom. Nee, ik heb dat ooit gelezen en ik heb erover na zitten. En ik dacht steeds van, ja, kut, ik kan er eigenlijk niks tegen inbrengen. Ik denk dat het waar is. Wat is dan het argument? Nou, het argument is dat het namelijk conceptueel klopt. Weet je, het is een puzzelgame. Ja. Iedereen snapt een puzzelgame. Ja, iedereen snapt een puzzelgame. En dit is
Je moet je voorstellen dat op het moment dat je videogames kunt maken, hè, dus je zou Tetris met houtblokjes, toevallig heb ik heb dat ooit een keer als spelletje, ja, werkt niet. Maar ik vind het zo'n slap verhaal, want dat geldt letterlijk voor Super Street Fighter 2. Het concept is super simpel, je moet gewoon degene tegenover, je moet je in elkaar trappen. Als het je lukt, is super leuk. Maar luister, het super, was super Mario Kart, je moet als eerste over de finishlijn. Het is dan tot op de dag van vandaag nog niet uitontwikkeld. Tetris kwam uit. Het was klaar, het was duidelijk. Het was maar dat is omdat het zo simpel is. Maar dat is omdat het zo simpel is, toch? Dan is Pong hetzelfde verhaal, toch? Maar Pong is eigenlijk een blokje wat een blokje schiet op een blokje. En dat zijn we, dat is Call of Duty ook. Ja, dus dat is niet. Daar ben ik met je eens. Dat is niet conceptueel uitgewikkeld. Maar, jawel, Tetris wel. Tetris 99 heb je niet gespeeld. Jawel, ik heb heel veel gespeeld. Het is nog steeds dezelfde game. Ik vind het een goede toevoeging erop. Zeker in de moderne gaming landschap. Hetzelfde game. Sterker nog, het ziet er maar echt dat gelul dat het een super simpel concept is. Wat ik zeg, dat is ook bij Doom. En Doom ziet iedereen dood en gaan naar het einde van het level. Pac-Man? Nou, ik weet het niet. Was dat nou zo'n opzienbarend concept? Nou, maar wordt ook nog tot op de dag van vandaag. Maar dat is ook een ding, hè. Games hadden vroeger altijd van je beweegt een mannetje, je pakt iets, je hebt een poppetje en je schiet iets, weet je, dat was het. Maar en Tetris deed iets anders. Maar Mario, met Donkey Kong. Ja. Je moet gewoon naar boven lopen. Gewoon en wordt niet geraakt door de tonnetjes. Ja, maar ik zeg niet dat het slecht is. Het is conceptueel ingewikkelder dan Tetris. Tetris was simpeler. En daarin was Tetris klaar. Toen het uitkwam, boom, klaar. Nee, daar ben ik niet mee eens. Er gaat nooit een betere Tetris komen. Nee, jawel, dat zei je net. Tetris 99. Nee, is niet beter. Is niet beter. Dat vind ik wel. Nee, is ingewikkelder. Nee, moeilijker. Het is niet iemands anders mening die ik heb gelezen. Nee. Dat is mijn eigen mening. Ja, maar het basisconcept van Tetris is uitontwikkeld op het moment dat het gemaakt was. Daaraan zie je hoe goed het concept was. Maar geldt dat dus ook voor Super Street Fighter 2. Er zijn heel veel verschillende. Nee, er zijn heel veel verschillende soorten Tetris clones geweest. Beter geprobeerd met tijd. Kan je uitleggen waarom dat niet geldt dan voor Super Street Fighter 2? Nou, of een Mario Kart? Omdat er gewoon daarna beter van Soul Calibur kwam uit. En Mario Kart komt op de dag van vandaag steeds beter uit. Maar het concept is niet veranderd. Ja, maar het concept wordt verbeterd. En dat is het ding met Tetris. Ja, zelfs grafisch valt Tetris niet echt te verbeteren. De originele Tetris is zo fucking tijdloos. Omdat die graphics zo goed zijn. Het is niet alsof het is heel simpel en daarom werkt het nog. Maar dat is dus zoals ganzenbord ook is. En dat maakt het niet het beste bordspel. Maar iedereen weet bij wijze van spreken welke kleur er bij welke vorm dingetjes van Tetris hoort. Weet je, dat is gewoon. Ik ga met je mee dat er zijn betere games dan Street Fighter 2 uitgekomen op een gegeven moment. Maar het concept is niet veranderd. Tuurlijk is wel veranderd. Nee. Jawel, want in Soul Calibur had ik een stok. Daar kon ik me slaan. En kon ik je ondersteboven schoffelen. Dat is geen ander concept. Mortal Kombat 2 had fatalities. Maar fucking vet. Je pakt ons nu eigenlijk op het gebrek aan kennis van de Tetris sequels. Want er zijn Er valt niks te kennen over Tetris. Je hebt het een keer Ik weet zeker Tetris 99. Ik heb het al 5 keer genoemd. Ja, maar er zijn vast nog veel meer van dat Tetris soort. Tetris 2 was 2 keer zo goed als Tetris 1. Oh man, zeg maar wat. Betere graphics ook. Heb ik gelezen. Nee. Het onderzoek naar gedaan. Maar dat is ook zo'n ding. Hè. Ik bedoel, je kunt Tetris 50 jaar lang spelen en er steeds beter in worden. Ja. En je nieuwe technieken, net als schaak. Weet je, schaak is ook een game. Schaak wordt niet beter als je de hoeveelheid vakjes verdubbelt. Weet je, ik bedoel, daar wordt de game niet beter van. Sterker nog, wordt hij minder van. Kan die wel leuker van worden? Kan, maar wordt hij niet. Want anders was het al wel gebeurd. Ja, maar ik bedoel, omdat de game zo oud is. Als je real-time strategy games kijkt op de PC. Schaak is niet een real-time strategy game, hè? Waarom niet? Het is turn-based. Ja. Waarom niet? Ja, maar je mag het veranderen, maar het heet niet meer schaak. En nee, dat snap ik. Maar Tetris kun je ook zeggen principe. Van, laten we zorgen dat je 6000 rijen kan maken, weet je. Maar het wordt er niet beter op. Omdat de balans tussen moeten puzzelen en het tempo waarop die dingen vallen, is perfect. Dat zit nog steeds in RTS games. Alleen daar kan je een context eraan geven van, je bent nu een Tweede Wereldoorlog aan het uitvechten. Er is visueel, er is audio. Mijn paard kan vliegen. Ja, onder andere. Mijn loper heeft laserstralen. Dat soort. Ja, maar het wordt er niet beter van. Als het beter ervan zou worden, was het wel gedaan. Ja, dat is ook gedaan. Maar er zijn heel veel RTS games. Ja, maar dat is geen schaak. Ja, ik vind dat wel. Ik vind het afgeleide ervan. Nee, ja, dat is heel iets anders. Schaak is een soort van kunst waarbij je probeert. Moet ik jou herinneren aan onze aflevering Videogames zijn kunst, Boris?
Nou, dat zou, die zou ik nog wel een keertje willen. Daar hebben we er zelfs meerdere van gemaakt. Ja, nou, dat bedoel ik. Maar dan zitten we straks weer rest te spelen met een VR-bril op en wordt de kotsmis. Ik wil gewoon alleen maar als punt inbrengen dat ik vind het namelijk de uitontwikkeldheid van een game belangrijk om het retro te noemen. Omdat anders komt het steeds weer terug. En het is, ik wil niks afdoen aan GoldenEye en ik wil niks afdoen aan Doom en Quake en weet ik wel, allemaal epische heb games. Heb je wel allemaal gedaan? Ja, omdat ik gewoon vind dat het waren vette games, ze waren heel belangrijk voor hun tijd, maar ze zijn niet uitontwikkeld. En Tetris was uitontwikkeld. Maar je was het wel met me eens dat Super Mario World was uitontwikkeld. De 2D-platformer, ja. Ben ik met je eens, ja. En daarom zijn ze fantastisch. Dus mag die een schouder aan schouder staan met Tetris? Nee, mag er wel net onder staan. Nee, dat is niet hoe dit uit de werkt. Conceptueel gewoon minder, man. Sorry. Anders wordt het de democratie. Zet dan gewoon Super Mario World boven Tetris? Nee, ja, oké. Okay. Dan schudden wij daarmee de hand. Dat zijn gewoon nep. Ja, jij ook. Dat is geen democratie. Dit is gewoon terreur van de meerderheid. Ja. Laten we het daar nog even over hebben. Mij is geleerd dat dit is hoe een democratie werkt. Nee. En je hebt je maar te schikken aan. Ik snap er geen reet van. Net als al die millennials dat ze niet snappen wat democratie is. Dat kan alleen gebouwd worden als tweede laag op een laag van ijzersterke basisrechten. Ik vind het mooie universele rechten van de mensen. En ik die vind het mooie universele woorden. Rechten van een gamejournalist is dat je niet mag tornen aan de mening van een gamejournalist met meer ervaring. Van iemand anders. Hey, maar ja, we hebben het net bepaald. Super Mario World komt op 1. Tetris, ja, net op 2. Dat is ook leuk. Leuk gedaan. Jullie zijn zo beetje simpel. Kijk ze nou zitten. Wat, het wat een treurig excuus. Het komt er zo net op van. Ja, ik voel me best wel goed erbij. Als een Tetris blokje is het er bovenop gegaan. Ja, nou, je merkt toch wel gewoon die games jullie voelen je goed ook. Jullie zijn trots op jezelf. Ja, best wel. Ja, jullie gaan straks, dan gaan jullie elkaar maar, ja, 100%. Dat doen we heel even. Je mag meedoen als je wilt. Sinds die kamer in Berlijn. Ja, ik ga even Tetris spelen, man. Het is wel vetter.